Joejoe! Ben jij ook toe aan een lekker zomers hoedje? Nou, goed dat je kijkt. Want ik ga vandaag deze hoed omtoveren tot een heerlijke, smaakvolle donuthoed. En het is echt niet verschut hoor als je daarmee gaat rondlopen. Want hij wordt prachtig roze met spikkels. Voor deze zomerse periode de ideale eyecatcher als jij een toffe outfit aan hebt. Let op! Daar is wat roze verf. En zo daar. Oeh. Sukkelen. Wat een sukkel ook. Weet je, wil ik een beetje stoer doen? Zo van. Hé, hey, hop. Nu lukt hij wel. Maar goed, roze verf dus voor de donuthoed. En dat doe ik zo'n beetje hier zo. Kijk, ik heb nog niet verteld wat ik nog meer nodig heb. Want het is namelijk niet zo heel veel. Het is namelijk roze verf. En roze verf. En wat verf voor de spikkelkleurtjes. Nou ja, dat is paars, groen, geel, oranje. Weet je dat? Een kwast en een bekertje water. That's it. It's easy peasy. Stel nou dat je ouders een hele chique tafel hebben, zou ik je willen adviseren om even een krantje eronder te leggen voordat je begint met verven en het niet te doen op die chique tafel, want dan is de tafel roze. Nou, ga maar verven. En als je denkt, nou, mijn donut, ik vind het lekker als die een gele onderlaag heeft. Mag ook, hè? Maar ja, je weet het, mijn lievelingskleur is roze, dus... Ik kies hiervoor. En hup, je kleurt je mutsje in. Ik ben een beetje baldadig. Hebben jullie dat ook wel eens? Dat je dat gewoon een beetje baldadig wordt? Anouk noemt het altijd dat ik dan een baldaad ben. Dus je bent echt een baldaad, man. Kijk eens, en er zitten een beetje van die randjes in die hoed, hè? Dan blijf je als het ware binnen de lijntjes. Ik heb voor deze lijn gekozen. Die hou ik aan. Ik probeer. Dat lukt niet altijd. Daar binnen te blijven. Ik vind dit. Dit is het allerlekkerste gewoon. Want er is spikkels. En nog lekkerder worden die spikkels als ze op je zonnehoed komen. Ik maak er geen rondjes van, maar streepjes. Als jullie het goed vinden, tenminste. Dat vind ik wel mooi. Met geel bijvoorbeeld. Een klein beetje geel op je schoteltje. Een beetje groen. Oh, dit is bijna ook. Een beetje groen. We kunnen natuurlijk ook proberen of dit op de hoed al gelijk lukt. Yeah. Oeh. Wordt smullen. Heb je hem gezien? Hij is klaar. Mijn beautifulle, mooie zomerhoed. Beautiful is Engels voor mooi. Ja, dat is hij best wel geworden. Let wel eventjes op, als je hiermee naar buiten gaat en je komt in een buitje terecht, dan zou het zomaar kunnen dat jij zelf ook bespikkeld raakt. Dat kan je voorkomen door eventjes wat vernis, als dit straks droog is, over je hoed te spuiten. Dan blijven die kleuren lekker op de hoed zitten en niet op jou. Abonnee worden. We eindigen iedere video daarmee. Dat zou je leuk vinden als je dat wordt. En duimpjes over deze DIY. Dat willen we ook wel graag. In ieder geval zie ik je volgende week weer. En dan is mijn knutselzus, of ik, of wij samen, die zijn er dan gewoon weer. Tot dan!